Nou, we hebben in Makkum 28 steegjes, wat eigenlijk nooit in komt. En daar moeten ze dan nou doorheen of door gebouwen. En als je daar doorheen komt en je komt daar weer uit, dan zul je Makkum van een hele andere kant. Nou, ten eerste is het heel leuk om met zo'n evenement mee te doen. En er is heel veel onbekendheid over onze steeg. Onze steeg heet van oudsher de Van Wijk of Armhuissteeg. Nou, ik denk dat heel veel Makkummers dat niet weten. En er zijn ook heel veel Makkummers niet bekend met onze vioolbouwschool. Ook al wonen ze hier jaren, ik spreek nog wekelijks mensen hier uit Makkum. En ze weten helemaal niet dat we hier bestaan. De Nederlandse vioolbouwschool. Nou ja, goed, dit is nog een heel oud pand, een visfabriek. Die nog eigenlijk in de oude staat staat, die in de jaren 50 gesloten is. Nou, in de oorlog wie een heel soort jonge man die hier werkzaam was. En die van de berg eigenlijk, ik zorgen dat die man hier werken kon en van oudswijze zorgen. Er zitten een heel soort lui die hier werken, die zitten in ondergroense, bijna ondergroense. Ja goed, dat het zich hier al hier afspelen. Je denkt dat je bij iemand op het hiem komt of ergens privé. Maar ja, in Makkum binnen die steegjes gewoon openbaar. Iedereen mag er doorheen rennen.